Kadochikov, cu deporte. Federação de Futebol de Rússia não persegue pagar salário de treinador Fábio Capello, assina dirigente de futebol russo, Sergei Stepasabisawe. Diferentes meios de comunicação russo avisam que Capello tem 5 lunas sem cobrar seu salário. Capello renovou seu contrato até 2018 e o Mister cobra 9 milhões de euros por ano. Rússia tem contra a Áustria já sabe. O Capello, o Tariba Bank, oferece que cobra promê. Vamos lá. E para ver bom turnster, Mister começa a treinar for de chiquito. Esse aqui é o grupo de Muchanang, que wordt chamado Kleuter, que está interessado para treinar turner. Muchanang aqui está começando de uma maneira diferente, jogando wegana e também fazendo pouco gymnastiek. Ja, de kleutertjes zijn gewoon leuk. Het is eigenlijk het begin van de gymnastiek. Wat we doen is niet alleen voorbereiden op turnen, want vervolgens is dat ze naar de turnvereniging gaan. Maar eigenlijk gewoon de plezier van bewegen meegeven en kijken waar ze een beetje getalenteerd of interesse voor hebben. Vandaag hebben we dan een lesje gedaan met ballen, een beetje atletiekachtige dingen en zo doen we iedere week gewoon weer wat anders. Iedere week is het iets anders voor hun? Ja. We zijn klimmen, klauteren, rollen, maar ook echt handstand, ratslag, springen in de trampoline, dus ring, van alles doen we. Touwen zwaaien, alles. Heb je een plezier ermee? Oh, dit is ontzettend leuk. Wij ook. Maar van deze kleintjes, daarna gaan ze stap voor stap naar de groepjes? Ja, als kinderen het echt leuk vinden, wanneer ze 6 jaar zijn, dan gaan we de meisjes naar de meisjesturnvereniging sturen. En de jongens die gaan dan naar de jongensvereniging. En dan gaan we wat meer richten echt op de turnsport. Wanneer je tevreden goed gaat met die kleintjes? Ja, kleutertjes is altijd leuk, want ze vinden het altijd leuk. Ze zijn altijd enthousiast om te komen en ja, het is gewoon ontzettend dankbaar werk. Want je ziet in een jaar echt gewoon vooruitgang. Ze komen binnen, klein, verlegen en dan na een jaar dan zie je echt van, nou, ze weten al best wel veel, dat is leuk. En bij die kleuters de ouders blijven kijken, hè? Ja, ik vind dat heel belangrijk, dat de ouders op de tribune komen kijken en gewoon zien waar hun kinderen mee bezig zijn. En volgens mij vinden de meeste ouders het ook best wel leuk om te kijken. Bom, você tem um tchanão chiquito, que está assim, pouco aqui, que está turner. E aí, Pelé, guardo internado em hospital com urgência. Você está à tarde, não tem visto que Pelé guardo internado em hospital Albert Einstein com problema de estômago. Aí, não dá bom, com gosto vai com Pelé, nós temos mais informação. Rani?